Ik lees je voor uit het Romeins Martyrologium van 20 juni, de 28e dag na de nieuwe maan. De gedenkdag van de heilige Methodius, bisschop van Olympus en martelaar. Die boeken schreef in een schitterende en verzorgde taal en op het einde van de vervolging onder keizer Diocletianus met het martelaarschap werd gekroond. In het klooster van Medingen in Beieren de zalige Margarita Ebner, maagd uit de orde van de predikheren, die vele tegenslagen verdroeg omwille van Christus. Een leven leidde dat voor haarzelf heilzaam, in de ogen van allen eerzaam en aan God welgevallig was, en die verschillende handelingen schreef over de mystiek. Kostbaar is in het oog van de Heer het sterven van zijn heilige. Ik lees u voor uit het boek Wijsheid. Over uw heilige echter straalde het klaarste licht. De anderen, die wel hun stemmen hoorden, maar hun gedaante niet zagen, prezen hen gelukkig, omdat zij niet hetzelfde ondergaan hadden. Ze waren ook dankbaar dat ze niet geschaad werden door degene die door hen onrechtvaardig behandeld waren. En ze vroegen vergiffenis voor hun vijandig gedrag. Daartegenover hebt gij een vlammende vuurzuil gegeven als gids op een onbekende weg. Als een onschadelijke zon op een roemvolle tocht. Woord van de Heer. Wij danken God. Vandaag staat er eigenlijk maar één heilige als verplichte genoemd in het Romeins Martyrologium. De rest, ik heb dat al eerder uitgenodigd, zijn allemaal lokale heiligen en zaligen die met een sterretje staan aangegeven in het Romeins Martyrologium. Dat betekent dat ze facultatief zijn. En toch wil ik één van diegenen die ik zojuist heb genoemd, de zalige Margaretha Ebner, noemen. Ze wordt geboren in 1291 in Donauwörth, in het toenmalige hertogdom Zwabe, in het zuidwesten van Duitsland. Ze is van adel en krijgt aan huis een goede opleiding. Rond haar 15e jaar treedt ze in bij de Dominicane Orde als zuster in het klooster van Meudingen of Medingen in het toenmalige prinsbisdom Augsburg. Een jaar later volgt haar professie, al heel snel eigenlijk. Tussen 1312 en 1325 wordt ze gekweld door ernstige ziekte. Lichamelijk, maar vooral ook waarschijnlijk van geestelijke aard. Ze heeft geen controle over zichzelf. Ze heeft soms urenlang lachbuien afgewisseld door huilbuien. Het lijkt wel manisch. Ze komt daardoor ook in enorme crisis terecht. Maar juist in die crisis komt ze ook tot verdieping van haar geestelijk leven. Ja, zelfs wordt het zo erg dat ze op sterven ligt. Maar ze knapt op. En de overige 10 jaar zal ze doorbrengen op bed. Vanaf 1312 tot 1348 ontvangt zij visioenen. Visioenen van Christus en van Maria. Ik zal daar zo meteen nog wat over vertellen. Ze lijdt, ze is ernstig ziek en toch verlangt ze ernaar ook boete te doen en te vasten. En zich te onthouden van luxe, zoals fruit, wat een zieke juist nodig heeft, maar dat was toen een luxe. En baden, wat ook toen als extreme luxe werd geacht. Nee, ze probeert het lijden van Christus op zichzelf te betrekken en zich te verenigen met dat lijden van Christus. Net zoals de heilige Lidwina, die we een aantal dagen geleden hebben gevierd, dat probeerde en dat ook deed. Ja, zij doet dat figuurlijk door het kruis als het ware te omhelzen, maar ze doet dat ook letterlijk. Vaak omhelst ze het kruisbeeld zo hard dat ze de blauwe plekken aan overhoudt. Naast haar ziek zijn is het überhaupt een moeilijke tijd ook in de kerk. De heilige Rooms-keizer Lodewijk
die wordt geëxcommuniceerd door de paus. En stelt vervolgens zijn eigen tegenpaus aan. Daardoor moeten vele religieuzen die trouw zijn aan de paus, aan Rome, vluchten. Zoals dus ook Margaretha aan haar medezusters. Margaretha gaat terug voor een aantal jaar naar haar ouderlijk huis. Als ze weer terugkomt, ontmoet zij in 1332 een priester, Heinrich van Nördlingen. Ze raken met elkaar in gesprek en priester Heinrich wordt haar geestelijk leidsman. Hij is overigens wel vaak afwezig, omdat hij vanwege zijn trouw en support aan de paus vaak naar Rome toe moet. Maar ze blijven met elkaar brieven schrijven. Gelukkig, want daardoor weten we ook veel van haar en van haar zielenroerselen. Haar geestelijk leider vraagt haar om haar visioenen op te schrijven. En dat doet ze dan ook. Vanaf Advent 1344 tekent ze haar zogenaamde openbaringen op. Ze doet dat overigens in het Swabisch dialect, wat dan literair ook wel weer interessant is voor velen. In die visioenen beschrijft ze dat ze engelen het Regina Caeli hoort en ziet zingen. En naast het gezang over de Koningin des Hemels ziet ze Maria ook en ontmoet ze Maria die zich kenbaar maakt als de Koningin des Hemels. Daarnaast tekent ze ook vele gesprekken op die ze met Jezus voert. Niet alleen Christus aan het kruis, op die momenten waarbij ze zich ook met het lijden verenigt van de Heer, maar ook voert ze gesprekken met Jezus als kind. Ze ontmoet zielen in het vage vuur waarvoor ze wil bidden en waarvoor ze ook offers opdraagt en wil boete doen. En ze ontmoet ook, of ze ziet eigenlijk ook, de ziel van de Rooms koning Lodewijk, waarvoor ze blijft bidden, omdat ze ziet hoe moeilijk zijn ziel het heeft. Uiteindelijk, na lange lijdenswegen, na lange periode van ziekte, crisis en visioenen, extase, sterft zij op 20 juni 1351. Ze wordt begraven in het klooster. En ruim 300 jaar later, in 1686, begint haar zaligverklaringsproces. En in de loop van dat proces, rond 1755, wordt er een kapel gebouwd rondom haar graf. En daar ligt ze tot op de dag van vandaag. Haar zaligverklaringsproces loopt overigens vast en wordt uiteindelijk in 1910 gesloten. Men twijfelt aan de juiste kerkelijke leer die zij in haar visioenen beschrijft. Er wordt afgesproken om nogmaals alle manuscripten theologisch te bekijken en te toetsen aan de Heilige Schrift en aan de leer van de kerk. En dat gebeurt ook. Op 14 maart 1952 concludeerde het theologencollege dat het onderzoekt dat de visioenen in overeenstemming zijn met de officiële kerkelijke leer. En in 1978 is het de Congregatie voor de Heilig- en Zaligverklaring die de zaligverklaring als het ware goedkeurt. Dan is paus Johannes Paulus II aan zet. Hij bevestigt dat het hier gaat om een al bekende, populaire en lokale cultus. Dat betekent dan dat er geen wonder strikt noodzakelijk is om die zaligverklaring uit te spreken. En zo gebeurt het dat op 24 februari 1979 Margaretha Ebner zalig wordt verklaard. Margaretha Ebner, een vrouw die zocht naar de zin van het lijden en dat vond in haar Heer. En die juist in gebed ook de Heer en Maria en de engelen ontmoette. Misschien mogen ook wij plek maken in ons leven. Plek maken voor de lijdende Heer. Dat we ons lijden niet alleen als kruis zien, maar dat we dat ook als mogelijkheid zien om ons te verenigen met die levende Heer. Misschien een middeleeuwse gedachte voor velen, maar tegelijkertijd zijn er ook vele moderne heiligen die juist op die manier laten zien hoe dichtbij God ons wil zijn. Laat ons bidden.
Laat, Heer, zo vragen wij uw barmhartigheid komen over hen die er hoopvol om smeken. Schenk hun door de gebeden van de heiligen de hemelse gaven, waardoor ze op de juiste wijze leren vragen wat zij moeten vragen en verkrijgen waarom ze smeken, door Christus onze Heer. Amen. De Heer schenken ons zijn zegen, hij beware ons voor onheil en geleide ons tot het eeuwig leven. En mogen de zielen van de gelovigen door de barmhartigheid van God rusten in vrede. Amen. Gaat heen in vrede. Wij danken God.